Daarnet ben ik toegekomen samen met mijn mama en papa. Maar intussen heb ik mijn papa al lang niet meer gezien. Ik ga niet meer weg van mijn mama. Ik hou haar hand stevig vast. Mijn kleren hebben de mannen met de uniformen afgenomen en mijn hoofd doet nog pijn nadat ze mijn haar hebben afgeschoren. Ze hebben ook mijn beer afgepakt en op een grote hoop gegooid. Ik mis hem. Hij was zo lekker zacht en warm. De soldaten hebben ons gezegd dat ik straks mag douchen en daarna mijn papa terug mag zien. Ik vind het wel jammer dat er zoveel andere mensen zijn. Ik wil gewoon mijn papa zoeken. Maar nu eerst douchen. Ze leiden ons naar binnen en de deur wordt dichtgegooid. Oh, ik voel me vies. Ik kijk al uit naar een verfrissende douche. Maar nog meer kijk ik uit naar het zien van mijn papa. Ik ben gevangene 6594. Ik ben hier al zo lang. Ik weet niet eens meer hoe de wereld eruit ziet buiten dit hek. Iedere dag die ik beleef is dezelfde. Het enige waar ik nog naar verlang zijn de enkele uren slaap 's nachts, wanneer ze me even gerust laten. Mijn taak bestaat erin dat ik de mensen die hier toekomen begeleid naar de douches. Ik moet hen vertellen dat ze een douche kunnen nemen om weer proper te worden. Maar ik mag hen de waarheid niet zeggen. In het begin vond ik dat moeilijk, vooral bij kleine kinderen. Maar nu denk ik alleen nog maar aan het vermijden van straffen. Als ze klaar zijn met hun zogenaamde douche, moeten ik en mijn ploeg de mensen uit de douches slepen en hun kostbare materialen afnemen. Sieraden, gouden tanden, lang haar. Alle lichamen worden in ovens gesmeten en wat overblijft belandt in anonieme putten. De wonden en littekens op mijn lichaam getuigen van het geweld dat de bewakers gebruiken om ons op te jagen. Ons tempo is nooit hoog genoeg. Ik ga hier nooit meer weggeraken. Soms denk ik dat ik beter dood was. Vanuit het verleden leerden we hoe kwetsbaar vrijheid is. Geen regels. Familie. Zelf beslissen. Zelf aanvaarden. Zeggen wat je denkt. Geen onderdrukking. Keuze in liefde. Keuze in geloof. Gelijkheid. Kinderrechten. Geen veroordeling. Maar soms lijken deze ideeën van vrijheid een utopie. Vrijheid is kwetsbaar. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. Whether we do wrong, we're just humans like y'all. Now we don't know where we belong. We just wanna get to get strong. And now they gotta run along, along.